Welkom alweer bij de 4e aflevering van Doch het van in dorp uit Hontem. Zat ik juist al zei, wie het tongen een heel wichtige dag voor Hontem. De Riet zou namelijk een besluit nemen als ik een financiële bijdrage leveren aan de bouw van uw nieuwe multifunctioneel centrum. Nou, ik heb zeggen, we hadden juist er 4 roeren bij de Rietsvergadering zetten en uit het eindje besluit hadden ze besluiten om u 285.000 euro tot beschikking te stellen. En dat wie het dan ik, zijn ze. Nou ja, het is nog net de 4 hele ton werd bij hem vrijgehaald, maar in ieder geval, het is een begin. En dan gaan we nu over naar de dag van Joert. Joert staat in het teken van het dorpsfeest. Het is juist begonnen met de paardentram, zat je hem juist er was inkomen. En Joert wie al de optocht. En ik zal even naar Aukje Wiersma. Die zit in het zorgjebuis. En ik zal haar even een paar vragen stellen. Aukje, welkom hier in uw zwartje hier. Nou, dank u wel. Je zit in de feestcommissie. En je hebt een paar drukke dagen, denk ik. We zijn al begonnen met de paardentram en van de moe met de optocht. De meesten kennen straks de optocht even in het filmpje zien. Wat is het verder programma nog? Nou, we hebben zakrekt hebben we de bijna-speeltjes gewoon op het sportveld. Dat we varen allebei van de basisscholen. Van Janne hebben we nog live muziek in de tent. Morgen herhaalt de optocht zich nog een keer vanuit Hontem-Huizen. Ja. Daarna medisch hebben we 6 kamp voor de grutteren, 50+ speeltjes. En ik jongens weer live muziek in de tent. Oké. En snijden ik nog wat, of niet? Snijden hebben we inderdaad nog het tjerkertje eens in de tent. En dat is de afsluiter van het feest. Juist. Nou, we hinten niet schrikt al even over de optocht. Ik ga hem vermoeden, ik weer even jongen. Ik ga zelfs mij dienen. De wien ben een hele protte wijn. Hoe is het dan mogelijk dat er in deze 4 Lietse dorpjes dus toch zo volle wijn binnen? Heeft u enig idee? Nou, de jeugd die ben er eigenlijk al aan hier van de jaren mee bezig van wat is het thema en we willen wel graag weten hoe het wordt. Ja. Dus zodra het thema bekend is, dan ben de jeugd ook al druk om aan de gang. De stritten die gaan vaak als buurten ook een wijn en ze, nou ja, het bij 4 dorpen. Dus Ja. als je de stritten wil optellen, dan ga je ook heel wat stritten erbij. Ja. Nou ja, dan nemen ze het al, hè, de jeugd. Nou, die ga ik hier en ik ben een paar prachtige wijn. Ja, helemaal super. En wanneer verwacht je hem de uitslag? De uitslag, ja, de jury had de uitslag in een envelop terug. En ik ga hem zelf nog net zien. Nee. Morgen tijdens de optocht worden de prijzen uitgereikt. Juist. Dus daar kan ik helaas nog niks over zeggen. Nee, nou, misschien kunnen we dat morgen in uw laatste uitsturing nog even meenemen. Nou, dat zou mooi wezen. Nou ja, je had deze dagen druk, denk ik. Smoordrok. Ja. Kom je eigenlijk zelf wel op een feest aan? Ja, weet wel. Ja, het is een groot feest om mij te zien. We zijn mijn bestuur van zo'n om dit voor te bereiden. We zijn een dikke hier aan de gang geweest. En ja, het is puur genieten mij zien. Ja. Ja. En je kan genoeg vrijwilligers krijgen om je mee even te helpen? Ja, sommige bieren zeggen on en we denken van hey, die is ergens geschikt voor, dan benaderen we de mensen persoonlijk. En meestal reageren ze heel positief en ja, geen probleem. Oké. Nou, dan wil ik het je bij Litte, Aukje. Bedankt voor dat je er even bij was in Ja, het vanzelf. zwartje. Graag hier. En meestal dan gaan we nu eigenlijk verder met het talent. En volgens mij staat die bij Taken op het podium. Ja, mensen, wij zijn weer aangekomen bij talent. Wij hebben alle dagen ook een talent van de dag. En wij hebben hier 2 talenten, maar dit is het eerste talent en die nemen hun kroegbaas en friends. Dan wil ik eens even vragen, hoe ben je hem eigenlijk op die naam gekomen? Nou ja, live muziek is tegenwoordig hartstikke duur en ik ga maar een heel iets kroegje, dus ik dacht, waarom ik het zelf niet doen? En, Dus hoe, ben, Jits en ik gaan wat proberen en wordt het wat, dan wordt het wat en ooit wordt het niks. en hoe ben je hem eigenlijk tot deze combinatie gekomen? Nou ja, je zit dus een jongetje terug en dan met mijn slok op, dan wil het nog wel dat je op zo'n ideeën komen. Dat zou aan bij wij hier erbij kwamen denken, nou, mooi een keer een jong filmprogramma in de kroeg. En wat voor versjes heeft hem jongen? Nou, we zullen Jord even een van uw vele liederen zongen. Simon en Garfunkel op de Boxer. Oké, en
treed je hem wel vaker op? Of is dit de eerste keer? Of? Nou, dit is de eerste keer eigenlijk. Oh, dus dit is het première. Uw première, ja. Ja, oké. Nou, ik wens je een hele grote succes daar. En ik zou zeggen, jongens, even een applaus voor Kroegbaas en Friends. Nou, Dank dank wel, wel. Bergen. I am just a poor boy, though my story's seldom told. I have squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest till the man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared. Laying low, seeking out the poorer quarters where the ragged people go, looking for the places only they will know. La la la. La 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 la. Asking only workman's wages, I come looking for a job, but I get no offers. Just to come on from the whores on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome I took some comfort there. La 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 la. Ooh. La la la. La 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 la. La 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 la. Now I'm laying out my winter clothes and wishing I was gone, going home. When the New York City winters are and bleeding me, going home. Toodle-doo-doo, toodle-doo-doo. In the clearing stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries the reminders of every glove that laid him down or cut him till he cried out in his anger and his shame, I am leaving, but the fighter still remains. La la loo. La la la. La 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 Nou, dank u wel. Dank u wel. Это было так давно. Фото в старом альбоме обо всем напомнит последний сеанс кино. И моя рука в твоих горячих ладонях так долго не
tweede talent van de dag en dat is Linke Veenstra. Linke, door Jongsta Capelle heb ik begrepen. Dost u dit vaker? Nou, steeds minder eigenlijk. En hast u ook jongles of zo wat heen als... Ja, ik ga 3 jaar jongles van de muziekschool. Nou Frank, ik wens je die een product succes daar en ik zou zeggen, jongens, eerst een applausje voor Linke Veenstra. Het nummer heet Ik hou van mij van Harry Jekkers. Ik hou van mij, hoor je nooit zingen. Ik hou van mij, wordt nooit gezegd. Maar ik hou van mij, ga ik toch zingen. Want ik hou van mij alleen en ik meen het echt. Ik hou van mij, want ik ben te vertrouwen. Ik hou van mij kan ik op aan. Ik hou van mij, op mij kan ik tenminste bouwen. Ik hou van mij en ik laat mij nooit meer gaan. Ik blijf bij mij en niet voor even. Ik blijf bij mij voor eeuwig en altijd. Ik ben zelfs bereid mijn leven voor mezelf te geven. Ik blijf bij mij totdat de dood mij scheidt. Ik hou van jou, zeg ik soms ook wel. Ik hou van jou, schat, en ik meen het echt. Maar ik hou van jou, zeg ik alleen maar voor de spiegel. Zo komt ik hou van jou weer bij mezelf terecht. Ik hou van mij en van geen ander. Want ik ben verreweg de leukste die ik ken. Ik hoef mezelf zo nodig ook voor mij niet te veranderen. Ik hou van mij, mezelf gewoon zo als ik ben. Want ik hou van jou, betekent meestal... Schat, hier heb je mijn problemen en los maar op. Ik leef in een hel en ik verwacht van jou de hemel. Jij geeft de hel weg, dankjewel zeg, rot lekker op. Dat houden van een ander, dat heb jij alleen maar nodig. Omdat je niet genoeg kunt houden van jezelf. Hou van jou joh, dat maakt de ander overbodig. Ware liefde, geloof me, begint altijd bij jezelf. Want ik hou van jou, is niet de sleutel tot de ander. Maar ik hou van mij, al klinkt het bot en slecht. Want die van zichzelf houdt, die geeft pas echt iets kostbaars. Als die ik hou van jou tegen een ander zegt. Goeie, hier is Harke Leekstra weer van bureau Leekstra Krimp en Partners. Mij alweer de vierde maatregel hier in de Krimp. Je hoort ook het even met je moeder voor het onlopen van meesten uit de warm ta. En dan bedoel ik natuurlijk net de rieke meesten uit het westen die dit keer op stulpje ziekje. Nee, ik bedoel de oudere bewoners die je wennen ha. Die om wat voor reden ik in oren de warm wijn hier binnen. Of boeten Friesland, of zelfs boeten Nederland. Ik ga je in je nooit besteden en ik zie hem even bij vragen stellen. Heer Zielstra, waar wij je op het stuit? Well, you can call me Joe. Jouw naam weet toch Jitse, meen ik? Yeah, right. Ja, ik woon nou in de state Montana, USA. Oh, Amerika. Maar waarom ben je daar helemaal heen te waaien? Well, that's a long verhaal. But to make a long verhaal kort, I was a farmer, yeah. En met al die regels en laws, ik was er helemaal crazy van. So I sold my farm here and I started a new one in Montana. Oh, en daar hadden ze net van die laws, wetjouwing die dit woordje daar moeilijk maakt? Not some protte. And in the States, the laws been much simpler, you know. Oh, en nu ga je daar een goeder in de boerderij. Well, not anymore. My son has overnamed the plates. And I'm now with, how do you want to say it? My pensioen? Yeah, right. Oh. En nu loopt de bettergrond van Sabot dat je hem weer heen woont te waaien. No, je stiert voor je nog een hoeske te krijgen, weer? No, you misunderstand me. We're here to visit family. Oh, dus je woont je net weer heen te waaien? No, everything is much too rich here. Little cars, little houses, little towns. It looks like every time we come back here, everything is a bit krompen. No, nee, geen krimp, hier. Well, anyway, next week we're going back to the States and I'm running a bit late now, so I have to go. The family waits, you know.
Nou mensen, het kan net altijd mooi zitten. Net elke bewender wil we nou eens de watten ta. Maar wij van Leekstra Krimp en Partners denken dat er wel genoeg mensen binnen hier het wel willen. Dus dat dit een goede maatregel is om de krimp in te gaan. Mensen, dit weer aflevering 4 weer. Morgen de laatste in de regen van 5. Dus ik zou zeggen, we moeten morgen maar weer even in hand op zien. Dank u wel. Het is wel weer wat. Het is alweer een jaar voorbij. En wat had ik hier? De Brommerclub, die zal een drinkje steken. Brommerclub Skiën Jabek. Die ben er ook een drinkje steken. En er is ook een van de motorclub bij. Nou, je mag maar even zien. Ho even hier, wat is dit? Ik snap je niks van je, want volgens mij hebben wij dit net afpraat. Wat is dit? Waar ben je van? Van de Brommerclub. Van de Brommerclub? Ja. En zo. En ben je hem vaak met de brommers op een paard? Ja, vrij regelmatig, ja. En waar ga je dan heen? Nou, het feest is. Het feest is. En weet wat er rennen is. Ja, wij te vinden. En ben je dan naar Eindvoort? Nou, met is tochtjes van rond de 100 kilometer. Oké. Ik zal nou even je te pakken nemen. Maar gaan we verder. Hij had hem. Hij had hem. Ah. Maar dit is nevens mij wel een heel bijzonder brommerke, of niet? Mooi, hè? Ja, maar die oren die zijn al een keer wat groter. Ja, deze is niet zo groot. Nee. Wat is ze? 1967. Zo. Zou het niet kant is. En je bent hier een drinkje steken. Doe dat wel vaker. Nee, dat is de eerste keer. Dat is wel te shit, ja. Maar gaan we verder. Ja, bedankt. Nou, het zijn met benaaien. Zou deze nog wel lukken? Ja. Maar zo snel ken ik het ook wel. Dat komt nu de Zielstrek, want volgens mij is dit de voorzitter van de club. Hou eens even, hou eens even. Volgens mij ben je ook voorzitter van deze club? Dat klopt, we gaan een hele mooie club en ja, we van alles wordt bij deze. Bij Jentri leden, dus ik ken er een prutje bij, maar Brommerkes ben ze wordt al je 40 jaar oud. Dat is prachtig en mooi. En dus en hoe oud bestel je hem al dan? Nou, we bestellen jongen hier, zo we zijn met z'n allen een beetje aan de gang. Volgens mij hebben we er nog net een dollar meer van. Een jongen hier aan de gang, maar de laatste 4 jaar gaan we een club maken. Dus Skerenjagers, de Brommerclub Skerenjabek. Hele mooie club. We organiseren soms jongen, uit 10 ritten. Ja, dat is gewoon prachtig. En alleen een beetje mooi water, hè? Nee, we hebben wel eens een buik. Dan had sommige jongens die hadden water in de schoen. Maar ja, dat is verder veel prachtig en mooi. Nou, je mag er maar even zien om we drinkjes steken kunnen, want volgens mij verstehen we er zo niks meer van. Nee, dat is helemaal niks. Dat is wel heel mooi. Het is weer gezellig. We zijn niet dat we even mij die in gaan. Nou, blijf daar mij die in haar. Kom op. Maar ho. Die naait uit. Volgens mij wie dat net een brommer. Volgens je hem wel? Volgens mij net. Het wordt je een beetje rekkerig. Wij stap je haast met het programma. Het is al haast weer een jaar je bent al haast weer een jaar verder. Het gaat verschrikkelijk snel.
mensen bij haar de vierde rij er ook alweer haast op zetten. Morgen is dus finale. En is ook de grote finale. En morgen verwachten wij alle handtemers, alle fjouwer haatwarpers op het podium hier. Want wij willen maar zien allen zien laten dat wij in Lidsdorp heel groot wezen kunnen. Dus kom al je morgen weer, zoek ze. Het is gezellig.